Goedemiddag, de stand van het netwerk. Ik wil jullie graag weer meenemen in hoe het gaat met ons netwerk. Zeker gezien de afgelopen lockdownperiode en natuurlijk ook de feestdagen die achter ons liggen. Nou, dat kan ik antwoord op geven. Eigenlijk het thuiswerken betekent voor veel mensen veel gebruik maken van de platformen zoals Teams, van Google, Zoom, noem het maar op. Veel videobellen. En daar zien we een ontzettende groei in. Ik heb er natuurlijk ook weer een grafiekje van. Kijk even met mij mee. Vanaf eind november zie je dat het lijkt redelijk gestabiliseerd. Dit zijn telkens weken. Met daarin 21 december. Dat is de week voor kerst nog hier. En dan de twee kerstweken. Eerste kerstweek nog wat meer gebruik. De eerste paar dagen was niet iedereen vrij. De tweede kerstweek was natuurlijk heel erg laag. Maar wat is bijzonder? We begonnen mijn eerste werkdag, die eerste maandag in januari, 4 januari was dat. En we zien direct eigenlijk maximaal gebruik van deze online platformen. Eigenlijk nog nooit zoveel gebruik gezien als op dat moment. Laten we eerst eens kijken naar oud en nieuw. Nou, jullie kennen misschien de wet van Moore. Elke twee jaar een verdubbeling in de processorcapaciteit. Wij hebben daar een variant op. Elk jaar zien we ongeveer 20 tot 50 terabyte aan groei in ons netwerk met oud en nieuw. Nou, dat is natuurlijk heel veel en dat zagen we ook het afgelopen jaar weer. Nou, eigenlijk hebben we gewoon elk jaar een nieuw record. En dit jaar lag het, even goed kijken, op 248 terabyte. Nou, dat is natuurlijk ontzettend veel. En let wel, ik heb het dan over het mobiele verkeer. Dus puur het mobiele verkeer. 248, terwijl het jaar daarvoor was het 196. Nou, dat is mobiele data. Bellen we dan nog? Jazeker, natuurlijk bellen we. Maar toch wel minder. Je ziet hier een verloop in de afgelopen jaren en steeds wordt het wat minder. Elke keer wordt het zo'n 10% minder. Bellen we dan helemaal niet meer? Tuurlijk, want je ziet dat er wordt nog heel veel gebeld. Maar als je belt via WhatsApp bijvoorbeeld, dan wordt dat gezien als normaal dataverkeer en niet als het traditionele bellen. SMS'en, gebeurt dat dan nog? Nou, ik heb weinig sms'en zelf, maar toch is er nog voor 1,8 miljoen aan sms'jes qua aantal verstuurd. Best wel veel. Wat zie je dan meer op zo'n oud en nieuw? Nou, ik dacht dat het interessant zou zijn om eens naar televisiegebruik te kijken. Ik heb hier een complex plaatje, zie je hier allerlei kleurtjes. Dat maakt niet zoveel uit. Ik ga wat inzoomen op het laatste gedeelte van de avond. Nou, het zal je niet verbazen, deze piek hier is nu kan je hem zien, is om 12 uur, de piek hierboven. Dan zit iedereen naar het aftelmoment te kijken. Maar wat gebeurde er daarvoor? En ik neem even mee naar deze piek hier. Dat is precies het tijdstip dat de show van Guido Weijers begon. Heel veel mensen gingen er naar kijken, maar je ziet ook direct weer gigantisch afvlakken. Dus ik denk niet dat hij alle kijkers lang heeft vastgehouden. Nou, iets later hier gaat Loep van het Hek beginnen met zijn show. En ook dat is weer een piek. Maar die houdt ook niet iedereen vast. En langzaam maar zeker bereiden we ons voor op het aftelmoment. En hier kijken we dan met z'n allen toch naar die televisie. Ja, was natuurlijk sowieso een boeiende tijd. Qua televisie kijken, qua netwerkgebruik. Dus ik dacht, laten we eens kijken wat Netflix er deed in de kerstvakantie. Nou, dat zien jullie hier op dit plaatje. Met hier de kerst, met de kerstavond, eerste kerstdag, tweede kerstdag en hier derde kerstdag. Je ziet eigenlijk dat Netflix gebruik in de vakantie, dat daalt met de kerst, eerste kerstdag. Tweede kerstdag wordt het hoger en derde kerstdag, de zondag was dat, dacht ik. Ik denk dat we dan niks anders meer weten te doen met z'n allen dan Netflixen. Want niet alleen 's avonds was het heel veel. Het was niet het hoogste van het jaar, dat was in maart, 21 maart. Maar wel het ene hoogste, zou ik zeggen. Maar de andere bijzonderheid is, je ziet hier een piek rond 5 uur. Dat we 's middags rond 5 uur ook al met z'n allen aan het Netflixen waren. Nou, normaal zitten we dan al veel te Netflixen, maar dit was echt het hoogste tot nu toe. Dus ik denk dat die dag, die derde kerstdag, was echt een dag om voor de tv lekker te streamen. En een paar series weg te werken.
Ja, dat zie je dus allemaal goed terugkomen in het netwerk. En dat betekent ook, als je dat netwerkverkeer bij elkaar optelt, dus niet alleen Netflix, maar ook de andere dingen, dan zien we dat gewoon groeien bij elkaar. En die optelsom, die laat ook zien dat op die derde kerstdag, waar we het net al over hadden, we gewoon heel veel via dat netwerk aan het doen waren. Eigenlijk hadden we nog nooit zoveel netwerkverkeer als op die zondag. Dat is ook het normale netwerken. Het normale internet was op dat moment heel erg hoog. Dit is het voor nu. Ik dank jullie weer voor het kijken. Heb je nog vragen of suggesties? Laat dat natuurlijk aan mij weten. En zoals we deze dagen zeggen, stay safe.